Ja, maar wees een beetje trouwens. Ik heb even gekeken met grill. Nou, surnaturel, mais ça, een beetje. Ah ja, Mais, wees, wat het doet, nou, Lies, wees Lutine bella, oui. Ja. Lutine Beel wil dat. Ja. Hier hebben we over de Luiser leren, de bio, waar ze een streven, bloed streven, staat tot bij stangen. Van den doen, en ja, voilà, de een bougie, bobi drabis. Ja. Chez nous, wil dat. Aga niet gemarche wie ze gwel wil des ombres. Oui, a kenes. Mais quoi, signes wie gwel. Grégoire, Guyou, als een man, ik heb een zilver willen. Grégoire. Ja, is wil. Aga heen niet gedaan ook. Ja, gooi bij ben doul naar zo'n meester zo. Je niet drie. Ja, bij Pian. Na grand ja. Il lees van quoi, waar prest à couche. Daar marsen waar. Heel wat onder zijn toldes valen. Uzak, gewoon nach quoi des avil. Puis on dit oui, ton devant une prasse, dans de bekier wa. Men terrain vague, ça on veget en ja, basti a hiri quoi, dans la kier quoi. Ja, fustacho veget en ja. Ai bi on dit oui, ta hanta en, dus en praat en de bekier. Heel willi on in tram ton fastion. Willi mat, charbon, un air chaud, un archet. Aga nu ton var l'air, mais willi kene, vil tut normal, willi kene, mais vil des ombres. Arrein trousbit. Again, we na passeet neon heel hond gaunin, arei wat ton ganina, passeet neon moest net tot rams aan en braas. Heel la me misoko hurail heel sur la, dan in destroyed wilden dro, de gan willen niet was. Pe on destroyed dro, willen net don de bikken en braas, abe wan de goeie van en braas, wil niet trabit. Ago school en braas, waar wil de was, wil niet trabikin. Pe on de goeie bergeven naar zo'n meester Harmon, kui wij ben doodelijk na land met een bit. Hij was een keer bij niet traben in raven. En na ik weet op geweest waar naar gedaan om niet tra. Ja, we zijn klein hè. La primaire on va dire of gaat. Maar on go gewoon de vadeo. Ja, bar Porsche, we gaan we krijgen meer ook. Ja, bar Porsche hoort er bij quoi. We leren nee te nee we gewoon we die gas meest door Porsche. En mon baas en ook wie bij dat heet wel trouw. Mais nous quelqu'un est biguya. Maître séance est biguya na ganta. Mais on est biguya là. Abi nous mis benak gozeva couche de et les hommes wie daar die met die wish quoi. Aga wabit de groeda, aga de zutubama. Ai na gwel nin tram ne exactam ben na gwel nil auk. Hon meses skier memes moed ben na gwel nil auk. A den rames kreden begin na hena gekriegen das auch proto ne wa. Wenn de na das bekondings binovish. Ala na bit ke da laun la na ke bedaun was de vu na bit hena ke mem zaun ook ma na laun ni dra. A wish na bedaun kon kwe wij bin doul as een mist ja. Bij Balokefra daar Victor bij de Goospa de Goge daar is Laura bij de fantoom bij me zo ketta ba franchise. We was saido zon. Abi wa ba pagsta marsam. Var journal. Lutte franchise. Ja, porque ni sont tout très breton ba pags ba balle quoi. Aga tu un dus daar doupe daar wa de l'artin. O Peter Jadet pas du maar. Ar luten Balokefra daar dus ka journal niet. Ag finalement nou waar weg wat toen draset wat de kales luten hè ag het je lara reen en draden vier dus is dat iemand de even ja je groot in je guya non maar dat doe weer wat fout dat met die guya te passer non même speaker là alors certes leur esprit vil certes trop zigwe goed zijn minus gaan in via mais Men de geshal pa voin I kontendra ha dor das gis ning so am we. Ja. In grede bandra ha betan kontendra ha vi obaround do. Greda. Greda. Duur kom faire hè. Greda. Oh la crine no la vure. Ja man trouwe vise lutine beo vise quoi mais du na creden en dat so trop da. Oh la même we creden que mes become da la on même spit down. Oh ja me spit down. Ag mise vin jo me panos tout de gilo a sa troute. Bi vi ko vreden roden dan. Oh me vise big tout na kochilo a tout a sa troute. Ag vi je compte dans mon oblige daga. Ja mais surtout cause les revenants a sa troute. Oh de na obligé din bomin auzi mizan on mise même pique. Oh ja me mes bedankt. Là zo gassen monsieur Caro wat trocolor aga me plaire is. Ag pe vi je dut passer la vi je hat ba krisen en kam. Hen je dut het steeds tapaat hebben hen wij leggen hoe ben tien willen kunnen ook zien qua. Ja, dus we gaan lutine gaan trouw tot je. En we gaan beetje ja, daar me wa gaan trouw tot kan gaan lutine. Kan ik dan koe we kleden de wesho. Ja. Kan ik dan koe we kleden de wesho. Ja. Dan koe we kleden de wesho. Ik ga po ja on zo mer de chez la Real me mestra. Ja, yo la, pas nous suffit chose je là. Pardon. Oh mais bis bizarre, pas bis je là on a que c'est bizarre.
En Lugar. Verkeerd goede. Ja. En Lugar. Weet je veel, ja. Mijn raad, ja. Ja, du nis pijadas. Nek pijada mi attire qua warte gile was sortout. A gozi pizan dar ler. Même mes pechon je par man de bloni pe ma prend de ba bloni de un tiba bloni ba de douze pessoa. Mes pechon mi la ko kals golo you no de mezi me la kamike ki tombres modal. A pila mars ba un de no mes pechon pandra. Ando. Me que dan kin rodin tra. Ah ben je tiens on les af ke me hand de no. Non. Mais nek roga lutine me fang. Roga lutine beoker. Ja, Mais pas roga. Mais ben me spita, ben me spita. On me spita on kon kadak pa prode. Oh, we shall va gear ben trouvé brem. Ja. We shall ning wiesen ben mon mam brem. Ich en roden tan, mos agium. Ning wiesen dron tan, avim couvrir, ou wiesen riet, le dal wiesen nee. Aga a botten wiesen ko panier. Ja. Grijze lazie, vi compagnie qua dobola pa così qua. Ag vise kin alis vi cosa lutin da mos ad los, Dat han vi stamo ko modale gear pa fish. Ne, wie Mi ze... che ganatin. Ja. Ja, partout. Partout wie gaat daar. Bun die wie gisse betrankin. Oh, allez, gon. Ja, gon. Dargon, ja. Ja. Ah, ja, c'est de tantele. Même ce que contact pen dut kilvini un vechal, Vechal va kal zakria. Nou, ik heb blavige kaffe. Vijzelij op pimoch. Ja, juist die. En is gedaan de verben. Nu benaga sa donc pas. Ah ja, bebe dan kieten voor pijn dus keer. Ah, waarmee is het gedaan zijn? Waarmee is het gedaan zijn kinderen? Nee, is gedut kinderen. Maar Vechal. Oh, Vechal va ge. Maar enfin, aanwies dus nou, zo moest dus al gewoon wees met strapijaren.